samen met Mika en de roofvogels die we vrij gaan vliegen. We beginnen met de kleintjes en we gaan langzamerhand naar de grotere vogels. We hebben allemaal ervaren vogels bij, geen jonge vogels of onervaren vogels. De vogels gaan naar het eerste vliegen, naar daar, een stuk, een keer naar mijn hand, over jullie heen, tussen jullie door. Dit is normaal, als ze over u heen vliegen, het kan zijn dat een vleugel op uw lichtjes raakt, maar ze gaan nooit frontaal tegen u aanvliegen. Dus je moet geen bang hebben. We gaan direct beginnen. Trouwens, er is nog één vogel van onze eerste demonstratie, wat al geregeld gebeurt. In de bomen zitten daar die 4 bomen achter elkaar. En die zitten nog steeds in. Dat is normaal. Het kan goed zijn dat hij zelfs soms komt aanvliegen als hij de micro hoort, als hij hoort wanneer hij denkt dat hij aan de beurt is. Dus je mag wel dat bij verwittigen. Dat is een vrij grote vogel. En als je kan aanvliegen, want ik sta zo moet je niet aankomen, dan kan ik ook niet oplezen. We gaan ons eerst even bij en dat is maar. Maar je zal het springen zien, als je een kopje weet dat er is, omdat eigenlijk bijna altijd starten met Mike. En Mike is een kerkuil. Veel vogels hebben een zendertje op hun rug, ze hebben een rugzak aan en ik ga met deze magneetschakelaar het zendertje activeren. Voor de duidelijkheid, die zender is geen afstandsbediening. Hè? Het is dus om de vogel terug te vinden. Hier hebben we Mike. Mike is een kerrygull. Kerryguillen zijn vogels die wereldwijd voorkomen. Dus ook in Nederland, België, behalve in Antarctica niet. In Antarctica is het veel te koud, daar leven geen muizen, dus ook geen kerrygull. Ze hebben ook broedgelegenheid nodig en kerrygulltjes broeden graag ergens binnen in kerrytorens. Kerrygull, zoals de Engelse naam zegt, barnaal, schuurbuil, graag binnen, hoog en droog. Die kerrytorens worden tegenwoordig toegemaakt. Er wordt geen koudjes, kraaien of eksters meer binnen. Eksters gaan niet zo goed naar binnen, gewoon kraaien komen en duiven naar binnen. Dus maken ze die kerrytorens toe om die vogels er buiten te houden. En in de tussentijd, ja, de kerrygull kan daar ook niet meer naar binnen. Een probleem voor de kerrygull dus. Nieuwe schuren zijn zo mooi afgewerkt, zodat er geen gaten of spleten meer in zijn. Wat maakt dat die kerrygull bijna geen broedplaats meer heeft. Onze groene vrienden hangen dan wel nestkasten op, valkeniers doen dat ook, slechtvalke kerrygullen, zodat zij toch broedgelegenheid hebben. En in Nederland is het zelfs zo dat elke wilde kerrygull die men in de natuur tegenkomt, geboren zou zijn in een nestkast. Dus ze zijn wel heel erg afhankelijk van die nestkasten die wij ophangen. Maar als je helemaal terug gaat kijken, is de kerrygull ook niet een vogel die bij ons woont. Zij wonen in rotspleten, dus rotsachtige gebieden. Ze hebben de mens gevolgd, zijn cultuurvolgers, zijn in onze schuren en kerktoons gaan broeden. Duivel met de 2 harten, een hartvormig aangezicht en een echt hartje uiteraard. Met zijn hartvormig aangezicht hangt het geluid zodanig goed op dat hij in staat is een muis te vangen op 10 meter afstand in het donker, zonder dat hij het ziet. Zijn horen is ontzettend goed. Hij krijgt altijd een stukje vlees, alles is gebaseerd op belonen en vertrouwen. Zonder vertrouwen mag ik een berg vlees op mijn handschoen leggen, die vogels zal niet komen. Dus vertrouwen is heel belangrijk, maar belonen ook. Roofvogels zijn geen duiven. Duiven gaan vliegen voor hun plezier, zij willen een harmonie, een groep vliegen. En roofvogels steken zo helemaal niet in elkaar. Zij willen zo weinig mogelijk vliegen. Vliegen wil zeggen verbruik. Verbruik wil zeggen op zoek gaan naar voedsel. Op zoek gaan naar voedsel wil zeggen een muis vangen. Elke muis loopt weg van hun. Dus het is niet altijd zo simpel om een prooi te vangen. Dus kan je maar beter zo weinig mogelijk energie verbruiken. Vandaar dat roofvogels vrij actief zijn en eigenlijk alleen vliegen als ze een relatieve kans hebben om iets te vangen. Kerrygullen worden bij ons in onze natuur ongeveer 4 à 5 jaar. De grootste doodsoorzaak in de natuur is de hongersdood. Strenge winters, veel sneeuw. Muizen blijven onder de sneeuw en de uil kan niet aan zijn voedsel. Ook auto's zijn een probleem. Ze jagen heel vaak langs de weg. Een weg, denk opgewarmd door de zon, trekt insecten aan en die bermen.
Insecten trekken muizen aan, muizen trekken kerkuilen aan. In combinatie met straatverlichting, die ideale plek om te jagen, behalve dat er auto's voorbij razen. En vind je een wit bosje veren langs de weg, dan is de kans groot dat dit van een kerkuil is. Dus ze worden heel vaak aangelegen. Gemiddelde leeftijd 4-5 jaar in de natuur. Deze is al 10 jaar. Deze leeft bij ons in een beschermde omgeving, krijgt altijd gekeurd voedsel, genoeg voedsel. We hebben dierenartsen ter beschikking, leeft in een volière, wordt dagelijks vrijgevlogen en heeft een volière waar hij onder de weersomstandigheden kan zitten, een open stuk, een dicht stuk, dus ze zitten daar naar mijn mening toch heel goed. En Mike, waarom vliegt die vogel nu niet weg? Ja, de mooie, vrije natuur, klinkt allemaal mooi, maar zij kiezen voor zekerheid boven vrijheid. Als je in de natuur geboren wordt, dan worden er 3 geboren, maar boven overleeft er maar 1 van. En zij voelen heel goed aan, hier blijven ze de beste optie om te overleven. Hier het jongetje daar een beetje aansluiten bij die groep. Waarom? Als je apart staat, dan heb je potentiële volgende. En hij kan niet naar jou toe. Ik ben ook op zoek naar iemand die graag deze foto van zijn of haar handen laten zien. Dus nu het moment. Ja, meisje. Kleine vogel, kleine mensjes. De vogels worden straks groter, dus we gaan daar al voor iemand anders tussen. We gaan deze even wegsturen terug. Hoe is jouw naam? Elise. We gaan even kijken of Mike terug naar het stuk vliegt. We hebben hier op 1 keer hand onder Elise. Zo ja, je komt er direct aan trekken. Oké. Heel goed gedaan, Elisa. Applausje voor Elise natuurlijk. Je mag goed aan. Zo. En dan mag je weer helemaal zelf vasthouden. Super. Gaan we terug overnemen. Nou, die mag je meegeven, dan mag je terug wandelen rustig. Kan ik nog iemand met plezier doen door deze vogel naar zijn van te laten vliegen? Even kijken. Die gaan we daar. Ja, de kleinste. Ja, de kleinste. Kleine vogels, kleine mensjes. Ga je eerst deze terug sturen? Ja. Linkerhand, snel aan doen. Komt hier zo aan, dan komt hij al. Heel goed gedaan. Een applausje voor ons in ieder geval hier natuurlijk. Goede volgorde. Volgorde van het hoogste punt. Roofvogels zijn trouwens geen huisdieren. Ik ga er geen plezier mee doen op de volgende haaien. Ik ga er eens een vetlager vanaf wrijven, dan is hij niet meer waterdicht. Plus, ze hebben hem niet zo graag, op een paar uitzonderingen. Dus, Mike heeft heel goed gewerkt, deze mag je mij geven. Dat wil zeggen dat Mike de grote beloning krijgt. Wij geven 1 dagskijkers, we geven de haantjes. En tijdens het vliegen geven we de pootjes. En als grote beloning ben ik op zoek naar een lijfje. Zie je dat? En kijk even van Mike. Gaat hij op zijn bank op zijn blokje oppeuzen. En dan gaan we naar de volgende foto. Dit was Mike. We zijn al een aantal verschillende plaatsen. Morgen hebben we er niks op staan, dat wil zeggen, ik krijg een extra beloning. Het is helemaal vandaan, de woensdag dat ik voorbij vliegen. Zijn er vakantie, doen we niks te doen, ik moet dan vooruitskijken. Dus ja. Deel met jou aan. Oké. Heeft de hoogste natuurlijk. Dus deze autozak, de Afrikaanse, heel lekker, heel betrouwbaar volgens de kerkdeur. Eigen kleding, we zijn thuis geboren, de ouders van deze uil hebben altijd in het Bouderingpark gevlogen, 25, 30 jaar geleden. Dit is nog een nakomer daarvan. De ouders zijn dus Afrikaanse koe. En vogel die van oorsprong zeer niet verhoogd is. Ze hebben ook pluimpjes. Ja, ik heb Ze nog een hebben vraag. dus pluimpjes, maar niet alle oogpluimpjes. Denk maar aan de randzorg bijvoorbeeld. Lijkt een beetje op deze. Heeft oogpluimpjes, maar
Waarom noemen ze Oegoe? Ze noemen Oegoe omdat zij Oegoe en het territorium te verdedigen. Of om op zoek te gaan naar de partner. Als ze dan een partner gevonden hebben, dan roepen ze Oegoe. Nee, dat is niet waar. Maar ja, hij weegt evenveel als een handschoen. Grote ogen, hij kan tegen de zon inkijken, dit deed hij alweer bijna. Uilen kunnen goed tegen het licht, kunnen tegen de zon inkijken. De kippenpillen zijn helemaal meer actief dan magsactief. Hier ligt wat anders, dus dezelfde soort van kans. Deze is wat meer schemeractief, magsactief, want de onsgerichte katten s'nachts meer hard dan in de dag. Dat zijn er geen bewegingen. Deze kan het goed doen, dat ze niks trainen, ze daar zelf voor als bewegingen. Woordkleutjes hebben niets te maken met het gehoor, daarin zien we dat hij zich voelt. Als hij angstig is, maakt hij zich heel smal, dan gaat hij heel smal zitten, die oortjes staan recht omhoog en dan wil hij niet zitten. Hij voelt zich top, zijn lichaamshouding is normaal. Woordkleutjes staan wat omhoog, dan mag. Dan is hij heel smal. Alles dat is zijn er blijven dieren met meisjes, dat wil zeggen, als je geen zin hebt, niet leeft, kan ze niet straffen of dwingen. Ze werken niet onderweg, zoals paarden en honden en paasvolgen. Werkt het niet, we staan gelijk aan en te schieven en niet. En dan hoe grotere soort, hoe ouder ze worden, in de natuur worden ze ongeveer 18 jaar. Dat kunnen ze doorgehouden worden voor iets als 30 jaar. Dus een grotere soort, hoe ouder zij worden. Even diep bij je uit te komen. Wat is het? Wat is het? Balthazar is mee aan het zoeken. Hier ben ik. Balthazar. Deze kant. Nu komt mijn geluid natuurlijk, mijn stem van zo'n kanten. En dan ja, heeft hij mee. Gaan Balthazar. Een lekker fris stukje kip. Ja, hop. Ja, Balthazar. Voor zijn want ze later. Zullen iemand deze volgende nog zeggen van ons laten zien? Ja, jongen. Waarom ging die vogels zo hard over de grond? Ik weet niet of ik het al verteld heb. Dat was de meest energiezuinige manier van. Zo, hoe is jouw naam? Nog een keer? Phil. Ja, die linkerhand, we kijken naar Balthazar, want die komt er al bijna weer aan. Heel goed gedaan. Applausje voor onze nieuwe valkenier natuurlijk. Men zegt wel eens zo wijs als een uil komt door het feit dat de ogen van volk staan, net zoals bij ons, en de Griekse godin van de wijsheid Athena op een uil met haar mee. We zeggen ook wel eens uilskuiken tegen iemand, we zeggen dus ook wel eens uilskuiken tegen iemand, komt door het feit dat jonge uilen heel vlug uit het nest gaan, vallen een keer uit het nest, worden gevonden op de grond en dan zegt men dom kuiken, dom uilskuiken. Jonge uilen die vallen op de grond, die mankeren niks, dat zijn bomverbollen, die klimmen terug tegen de boomstam omhoog, zonder dat ze kunnen vliegen, en worden verder verdedigd en verzorgd door de ouders. Dus men zegt dan wel dom uilskuiken, maar eigenlijk is hij wel zo. Wie wil graag deze vogel naar zijn verwant? Hier? Ja, die mag naar mij komen. Is jouw naam? Lucie? Ja. Kijk maar naar de foto. Heel goed gedaan, Lucie. Goed opletten. Balthazar heeft heel goed gewerkt. De grote beloning, morgen hebben zij vakantie, de volle maag. Hij is gelukt vandaag in de natuur, zou hij dan 3, 4 muizen hebben gevangen, of 1 rat. En vandaag krijgt hij nog een stuk kuiken aan de blok. En dan hebben ze morgen helemaal geen zin om nog iets te doen. Dat hebben ze ook verdiend natuurlijk. Dankjewel, Lucie. Heel goed gedaan. We gaan deze vogel terugbrengen naar de volgende vogel. Dit was Balthazar. Dan is het tijd voor
Onze Amerikaanse woestijnrozes. Toch en China. Die de holonica. Deze tekenen. Wees? Ja, ik zie je. Ah, Weet jij wat die? ik dacht het wel. Sorry, we zien als je zo. Bovenkant. Ja. Oh, waar die misschien op. Even wachten, ja. Hierheen, zo. Hierheen, dit zijn twee halfbroers. Zo. Zo. 18 jaarsvogels, de enige van die groepen jaagt in groepen liefst. Net zoals de wolven doen, vandaar ook de bijnaam de wolven van de lucht. Heel krachtige klauwen kunnen een mijtkracht ontwikkelen van ongeveer 20 à 30 kilogram per vierkante centimeter. Heel sterke vleugels. Daagwerkvogels zien 3 keer beter als wij. Dat wil zeggen dat zij op 3 lengtes van een voetbalveld voor teentse luizen lopen. Zij jagen luizen, ratten, konijnen. Konijn, 1,5 kilo, zij wegen 700 gram, maar kunnen het pijpen en doen. Hoe gaan zij een prooi vangen? Door de verrassingsaanval, je was verrast, hè? Ja, zie je, dat gewerkt, hè? Ja, dus we kijken allemaal naar die vogel, naar deze achteraan vliegen en ja, zo eigenlijk de prooi verrassen. In dit geval vliegt hij zo naar de handschoen. En met die ons net aan het kijken, je moet zo. Deze kant weer. Ja. Allebei, ik zijn al 10 en 15 jaar ongeveer. Twee mannetjes, taxels noemen wij dat. Taxels in Latijn 1/3. De mannetjes zijn 1/3 kleiner dan de vrouwtjes. Ja. Wat? Gelukkig hebben ze zo'n lange staart, want daar sturen ze mee. En daarmee kunnen ze gelukkig goed tussen ons doorsturen zonder aan te poppen. Toch? Aha. Ja toch. Aha. Heel goed. Een lekker stukje kip, een kuikenhoofdje. Het is heel verder, hè. Hersentjes zijn heel vet. Dus ja, het zijn goede reserves. Om morgen weer heel de dag door te komen. Daarna we kunnen daar zo'n vrachtwagen zitten, of in de boom, maar ook. Oké, ik heb een stukje vlees in mijn hand. Ik ga het in de lucht gooien en de vogel gaat dit proberen te grijpen in de lucht. Zo, die gaat dus vandaag lekker aanvliegen. Ik doe op dit, als het goed is komt hij aan. Jij ook op links. Dus gevallen. En als het valt, is het voor de andere gezien. De wet van de schaatsen, de wet van de schaatsen. Deze keer gaat deze vogel nog een keer iets proberen te vangen. Ze noemen niet voor niks krijgvogel in het Duits, grijpvogels. Ze grijpen met hun klauwen de. Is een beetje natuurlijk mee? Ja? Ja, dat is te hoog. Dat is wind mee, dat werkt niet zo goed. Vogels willen steeds tegen de winden opstijgen, tegen de winden landen, net zoals vliegtuigen doen. En dan ga je zien, als ik daar sta, dat dit veel gemakkelijker gaat. Zo, ook. Zo. Hop. Daar hier zo staan. Een stukje kip. Daar komt.
de tuin is ook goed. Ja, goed. Wie wil deze vogel naar zijn van ons laten vliegen? Even. Die jongen daar, jij mag rustig naar mij komen. Het is een aardige handschoen, die mag je hebben aan jouw linkerhand. Hoe is jouw naam? Cheers. Ja, zeg ik dat goed? Oké, daar komt hij al. Heel goed zo. De verrassingsaanval weer al. Heel goed gedaan. Nou, applausje voor onze nieuwe valkenier. Kijk, zie je die krop? Die bobbel hier, de krop, net zoals bij een kip. En straks, of nu gaat dat voedsel langzaam naar die maag. En dan komt het er van achteruit. Zij verteren beentjes. Dus hun uitwerpsels zijn meer wit, omdat ze ook kalkbeentjes verteren. En dus meer kalk uitscheiden. Je mag rustig teruggaan. Wie wil deze vogel naar zijn van laten vliegen? Ja, we hebben straks grote vogels voor u. Grote mensen, grote vogels. Dus ja, jij mag komen. Eén iemand, hè. Hier is een beetje te klein. Zij is een beetje te klein. Dus jij mag komen. Komt er direct aan, hè. Linkerhand. Ik ga naar de vogel. Heel goed zo. Applausje voor onze nieuwe valkenier natuurlijk. Wat sterk? Heel sterk. Ja, dat is Super. Even mag je teruggeven. We gaan een beetje spannend maken. We gaan tonen hoe fijn en klein zij het kunnen maken. Van nature gaan zij overal tussendoor schieten en de prooi verrassen. En ik heb eigenlijk iemand groot nodig en iemand met F. Wie durft? Groot en met F. Meneer. Kom je naast kijken. Jij ook naar die kant daar. Oké. Hoe is je naam? Tigo. Tigo, jij mag achter mij komen staan. Ik heb begrepen van de familie daar dat u als kind een ballerina was. Ja, zie je? Ja, ja. Dus doe mij maar na. Hey, vroeger. En dan doen we dit, zo doet een ballerina wel eens. Ja, we blijven zo staan. Dus we gaan proberen die vogel door je armen heen te krijgen. Dus de eerste keer dat we het proberen eigenlijk, ik zou het niet doen, dat is het. Ja, ben je er klaar voor? Zo blijven staan, niet veranderen, daar gaan we. Heel goed gedaan, het is gelukt. Dankjewel, je mag terug rustig terug. Is er nog iemand die dit wil ervaren? Ja, nee. Dit is trouwens geen trucje, hè? Je hoort dat wel eens vaak zo, hè? De vogels die moeten trucjes doen. Dit is geen trucje, dat doen ze in de natuur ook. Het enige verschil met de natuur is dat zij geen angst meer hebben voor de mens, maar hun gedrag blijft hetzelfde buiten de angst voor de mens. Ook geen demonstratie vliegen, als ze angst hebben voor de mens. Oké, maar hij vliegt naar daar, dat is ook goed. Dus je weet wat je moet doen? Doe maar zo. Of nu wilt, geen zo openen, ja. Dus daar gaat het dus tussendoor brengen. Ja, met een klein tussen. Oké, heel goed gedaan. Dankjewel. Deze gaan we terugbrengen, dit was stop. Dat heeft goed gewerkt, die verdient ook nog zijn grote benoeming. Dus zoek hier nog een kijken, leefje. Zo. Deze vandaag. Ja. Ja. Of hij zit het morgen te wachten. Dan is het tijd voor het snelste dier ter wereld. Nee, we gaan die achterkomen. De jacht met roofvogels. Namelijk het konijn. We hebben niet alleen roofvogels hier, we hebben ook een konijn. In de witte kist daar zit Roger. En Roger is een konijn, hij durft niet uit de kist komen omdat hij bang is van de roofvogels. Er zijn geen goede kijkers bij, ja? Ik heb een probleem, hij durft er niet uitkomen. Vandaar dat ik iemand nodig heb die heel erg snel kan rennen. Of dan iemand die erg bang is van roofvogels, die rennen meestal ook heel snel. Dus wie kan er heel snel rennen? Ja, hij ziet er wel snel uit, hè? Ja, de hoed mag blijven. Als hij heel snel rent, dan vliegt hij van je hoofd natuurlijk. Oké.
Hoe is jouw naam? Bruno. Bruno, je mag wel het uiteinde van de koord vastpakken. Je mag een beetje vooruit wandelen. Je richt je een beetje op die rol met die witte koord. Zie je die? Ja, tot ik stop zeg. Hè? De koord moet lichtjes opgespannen zijn. Stop. Goed. Waarom moet die koord opgespannen zijn? Als hij vertrekt met een slappe koord, dan is die snor voor het halsje van een konijn te groot. We houden natuurlijk rekening met dierenwelzijn. Ja. Tegenwoordig moeten demonstraties educatief zijn en zo natuurgetrouw mogelijk. Daar heb ik ook voor gezorgd. De konijnenoortjes. Ja. Zo gaat dat dan. Super. Ja. De eerste keer toen we dit gedaan hebben, toen had de vogel wel niet het konijn gevangen, maar wel die jongen met de oortjes op die gegrepen werd. En vandaag is de tweede keer dat we het proberen, dus ik wens u heel veel succes. Spanning. Oké, ga het deurtje al open doen, waar zit die eigenlijk? Weet iemand waar dat die zit? Daarboven denk ik? Ah super, dan krijgen we echt een mooie lang. Dus richting de rol daar, ja? Je kan het konijntje misschien ook redden. Daar gaan we. Start! Ja. Sneller. Stop! Heel goed gedaan, bravo! Ja, het stuk was natuurlijk niet zo heel lang. Dus, maar je zag er nog de mensen heen schieten, prachtig om te zien. Ze kunnen op 10 meter afstand 50 kilometer per uur halen. En zo dient hij natuurlijk een grote beloning ook, zodat ze morgen vakantie hebben. Ze hebben dan vakantie, ik moet dan weer werken. Mooie poetsen baden dus. Oké, we gaan de oortjes aan mij geven. Dankjewel, deze ook. En dan mag je rustig teruggaan. Dankjewel, super gedaan. Deze mag weer terug. Dan gaan we verder met het snelste dier ter wereld, de slechtvalk. Onze rode wol werd er net nog gezien, is er nog gezien. Kijkvliegen doet hij wel niet, maar die gaat wel wat rondhangen in de voren. Meestal komt hij dan weer later aanvliegen. Dan maken we ons er niet te veel zorgen om. Zo, de slechtvalk. Een vogel die wereldwijd voorkomt. 70 jaar geleden waren ze bijna uitgestorven. Amerikanen schoten erop, Zeearmen bijvoorbeeld, die waren ook bijna uitgestorven. Deze werden ook gedood. En vroeger, ja, 70, 80 jaar geleden, als men een poot van een slechtvalk of een havik of een sperwer binnenbracht op het stadshuis, dan kreeg men daar geld voor. Er werd beloond van roofvogels te. Ze waren concurrent van de jagers. Zij vingen onze kippen, onze fazanten, onze duiven en dat hadden wij niet graag. Gelukkig hebben ze ingezien dat die vogels heel erg nuttig zijn. En zijn ze dan gaan beschermen. De slechtvalk is niet zo groot, maar de grootste angst voor elke andere vogel. De slechtvalk samen met de havik, de grootste vijand. Je gaat zich hier positioneren daar. Als ik mijn loer uithaal, dan schrijven we dit even op. Slechtvalken zijn vogels van de hoge vlucht, behoren tot de categorie grote valken. De categorie kleine valken zijn de doorvalk, de moorvalksmelkje en de roodvalk bijvoorbeeld. Ik ga een loer draaien. Iedereen kent het spreekwoord, iemand een loer draaien komt uit de valkerij. Iemand foppen, iemand voor de gek doen. Uiteindelijk ga ik hem niet foppen. Ik ga wel een loer draaien, ik ga het wegtrekken en de vogel gaat dit proberen te vangen. Uiteindelijk krijgt hij hem altijd en wordt hij altijd beloond voor zijn harde werken. Dus wat denkt die vogel? Ik blijf jagen op die loer, want dan krijg je hem altijd. In de natuur is er 10 kansen zijn, lukken er maar 3. Deze lukt altijd, dus hierop blijft jagen. Dit is de pechvogel, een duif geweest. Dit is de geluksvogel. Dan ga je mee draaien. Als je komt aanvliegen, gooi je die loer voluit en dan trek ik die weer weg. Hij zal zo dadelijk opstarten. Dit is een mannetje, een tarsel noemen we dat. Tarsel is het Latijn voor 1/3. Zij zijn 1/3 kleiner dan vrouwtjes. Rustig blijven staan. Waarom? Deze vogel kan heel snel tussen jullie doorvliegen. Ja, hij heeft al 2 demonstraties gedaan. Dan merk ik dat hij sneller gaat zitten. Maar hij weet dat hij moet doorzetten voor deze prooi te kunnen vangen.
Dus dan zet hij op. Zo, dan wegvliegen. Waarom wegvliegen? Valken vliegen eerst weg om dan eigenlijk met een hoge snelheid terug te komen. Je moet er iets rekening houden met de tractoren daar. Waarom? Omdat er zijn veel ramen. Als je heel snel vandaag komt aanvliegen en ik kan er doorheen kijken, niet willen dat je denkt ik er doorheen en dan echt tegen. Ja, terug. Niet meer zitten, hè. Dus dat weet je heel mooi gevlogen. De gasten die hier staan voor het grote. Ooit is het wel verstopt. Daar is het. Die zou wel vertrokken zijn. Je gaat het hoogte maken dus. Verder wegvliegen. En de aanval inzetten. Kom heel snel tussen de deur rustig blijven staan. Kaars recht naar 100 kan zo'n slecht van 389 km per uur halen. Hier kan hij dit niet, want dan zou je als je in de grond, als je met die snelheid komt aanduiken, dan kunnen het wel. Dus als ze ontzettend hoog vliegen. In een neusgaat hebben ze twee beentjes. Die beentjes dienen ervoor dat die kop en longen niet exploderen. Als die vogel tegen meer dan 389 km per uur naar onder duikt. Dit zorgt dat die lucht niet zo hard binnenkomt. Ze gaan eigenlijk een prooi grijpen met hun klauwen, of slaan met hun klauwen en doden met de snavel. Ze hebben een valkentand, een extra hoekje aan de snavel die er voorzien is. Een extra hoekje dus om de hals door te bijten van de kraai, duif, fazant, padwijs of wat dan ook. Hij blijft druk zetten op die prooi, dan zorgt hij ervoor dat hij eigenlijk niet opstijgt, zodat hij hem uiteindelijk ook krijgt. Hij weet natuurlijk dat ik uiteindelijk die prooi ga geven. Dat is bijna je vinger leggen, mevrouw. Ja, sorry. Dus niet erg. Ik heb er geen last van. Daar komt hij. Hij is gebonden, houdt vast, laat niet meer los. En wat doet hij nu? Vooral rondkijken. Want op de grond zit hij in een zwakke positie. In de natuur, als er een arend in een boom zit of een haven die dit ziet, die duiken daar af. Zwakke positie, vermoeide valk, losgevangen prooi, gekwetst misschien. Dus gemakkelijk om op te eten. Dus wat doet hij eerst rondkijken, een beetje uitrusten natuurlijk. En dan gaat hij in de hals bijten van de duif en legt hij de zingebelang of bijt hij de hals door. Okay. Wij gaan deze terugbrengen en ik krijg ook een keukenlijstje, het is al zijn derde vandaag, voor dit stuk horen. Dat is het hier. Het Afrikaanse lichthoekje. Ze heeft er altijd zo in. Zendertje moet weer uit, zodat de batterij gespaard blijft tot de volgende vlucht. En dat is dinsdag. Pakken we dadelijk maar, dan moeten we dit verkeerd niet in. Leg hem maar even hier. Zijn het ochtend een Afrikaanse wildhoekje dus. En volgen we 4,5 kilo met een spanwijdte van 2,20 meter, 2,50 meter. Hoort dat de grote giersoorten, de grote gieren gaan als eerst van het kadaver eten. Hebben zij gedaan met eten, dan komen de kapgieren, die hebben lange spitse pincetsnavels en eten de restjes op, maar dat deze gieren met hun dikke snavel niet aankunnen. Dus die snavel is heel erg scherp, zij knippen het vlees uit de karkas, dan wil je niet van gebeten worden. Dat is wel een vriendelijke vogel, dus daar geen ik daar niet van. En kan gemakkelijk lopen, wandelen, heeft zowat een grote dus niets van. We hebben die vogel wel kunnen dit.
Op de thermiek, op de windkurve. Dan zijn we door te maken om op te gaan naar Campos. Ze zien dat nog ontzettend goed. Dan gaan we eigenlijk de thermiek pakken. Hoezo meer wind dan thermiek, warm opstijgende lucht. En zo kunnen ze wel tot 11,5 kilometer hoogte gaan. En daarboven is het heel erg koud, er is een gebrek aan zuurstof. Toch kunnen die vogels daar tijdelijk vliegen. Ze hebben namelijk een heel goede thermoregulatie die ervoor zorgt dat ze goed in de kou kunnen. En ze kunnen het transport van zuurstof nog toelaten in hun bloed. Die mensen weten niet wat er aan de grond is. Hier Sparta, hier moeten ze. Ja, hier. Vliegtuigen worden nog steeds gebouwd op de bouw van roofvogels en op de bouw van ooievaars. Als die heel veel windmolens en bubbels krijgt, gaan die vleugeltoppen lichtjes omhoog staan en de laatste boeiings afgekeken van de roofvogels en de ooievaarachtigen hebben ook die vleugeltoppen omhoog. Ja. Als die heel veel heeft gegeten, kan hij niet meer vliegen. Die krop wordt dan zo dik dat hij te zwaar is om te vliegen. Stel die wil nog in Afrika onder een hyena aanlopen die deze vogel wil opeten, dan moet hij eerst alles uitmaken. Die vogel die loopt, schudt met zijn hoofd, het vliegt eruit en dan is hij hopelijk op tijd weg als hij snel genoeg is. Goed, we gaan nog een keertje vliegen. Dan ben ik op zoek naar iemand die graag deze vogel op zijn arm wil laten liggen. Ja, jij mag komen, grote vogels, grote mensen, ze wegen wat zwaarder, moet ik duidelijk doen wat ik zeg. Dat wil zeggen, de arm strijken, je mag daar de handschoen oppakken en dan naar mij komen. Dat is dan de linkerhand. Als die vogel op je hand landt, gaan we de arm strekken. Ja, eerst steek er een stukje kip tussen, daar gaat hij. Eerst steek er een stukje kip tussen, niet opeten, hè. Nee, zie je, dat is goed. Daar komt het. 430 vogels, het is nog steeds. Heel goed gedaan, een applausje voor ons in ieder geval ten eerste. Je bent heel sterk? We gaan het testen. We gaan het testen. Heel goed zo. Je gaat er zo vanaf. Super. Ja. Alsjeblieft. Kan ik nog iemand een plezier doen? Ja, jou had ik eerst beloofd nog, hè? Dat was jij, hè? Ja. Ja, kom maar. Zo'n tijd als gedaan, dan krijgen we nu al op de hand. Kijk, daar komt. Ik zie nog een groot stukje kip. Daar komt hij. Heel goed. Een drupje aan de snavel gezien als je aankwam, viel uit zijn mond. De vogel weet dat hij eten krijgt, gaat de keel smeren door meer speeksel aan te maken, om gemakkelijker het voedsel af te slikken. Je bent heel sterk. Ja, zo houden, zo blijven houden. Oké, weg iets drinken nu. Super. Nog één handje voor iemand die wil nog. Ja, kom maar. Mag ik snel aan hem geven? Ik kom weer terug, hè. Ik kom eraan, hè. Zo, ja. Ja, zo, kippetje erop. Je gaat waarschijnlijk eens op dat leggen. Nou, dat is zo staan. Oh ja, zo, hè. Ja, veel mensen vinden het hier lelijk, maar ik vind het ook mooi. Het zijn gewoon mooie vogels. Ja, hij loopt ook, hè. Ja. Zo. In die tussentijd kan ik mijn neusje oprollen. Zo kan ik... en hij komt uit. Kijk, heel goed zo. Applausje van genieten van natuurlijk. Heel veel sterk, je kan hem zo houden. Ja. We zijn eventjes in Afrika, dankjewel, je mag de handschoenen op de kist leggen. We zijn eventjes in Afrika en hier ligt een grote otter in de zon. Die huid is heel erg dik, dus wat gebeurt er? Moeten door die huid heen, daar gaat het. Ze gaan dus starten met eten aan het achterwerk van het dier wat zij hebben gevuld. Stel je voor dat dit het achterwerk is van een gnu, die hier ligt rond in de zon, dan gaat hij er zo in
met zijn lange kale hals om het lekker eruit te halen. Nog een keertje. Laatste rondje nog, één rondje. Tegen de lucht opsteken. Deze moeten we altijd met twee inklikken. Altijd heel enthousiast en maar ook zo enthousiast. Dat ze wel eens hard voor te zeggen, gelukkig voorop. Ze heeft nooit gezien. Heel mooi. De vijgel en zo doen wel als wij klaar waren. Wij hebben al gegeten. Nee, dus wij gaan nou wat drinken. Ik wil hier ook even eten. Dan gaan we dan naar de auto. Yes. Dan rijden we dan En hier is een en die is ook gewoon een zeer even deze en dan gaan we. Het zwembad gaan we niet in. Het zwembad. En die is de grootste bovendiwer, de sterkste, maar ook de grootste pangeros. Weet je dat schat? Dat is 8 jaar. Heeft van. En de snap is heel voorzichtig. En kijken wat ze moeten. En nu is het wel de Amerikaanse 2 jaar dus de Amerika. Dus helemaal in de buurt. Die kan fietsen liever omdat ze daar wat heeft goed. Hij is dus 8 jaar oud, ze is al 7 jaar bij mij. Toen ik zag was hij helemaal donker en met de jaren wordt die kop en staart meer wit. Ze worden dus knapper met de jaren, net zoals wij mannen. En nog een paar jaar dan is hij helemaal ook. Deze kan het wel moeilijk omdat die kraan daar staat. Ik ben bang van schapen. Ze hadden beginnen bang van paarden. Maar ik zou overwonnen. En door ze niet te vliegen, of te zeggen, bang, we gaan de vogel niet uithalen, zo leeft die vogel niks. Dus we gaan hem toch altijd de kans geven om een hapje te komen halen. En Ellie? Ja, tegen de wind en opstijgen kan goed zijn dat ze eerst naar daar vliegt hè, en een rondje maakt hier. Dus we gaan het zien. Ik ga het daar iets gemakkelijker maken. Zo komt het iets beter uit voor haar. En zo zal ze iets gemakkelijker horen. En ja, kan. Alles vliegt ze natuurlijk super, maar gaat komen en zeker dat ook aan. Dus voor haar een beetje niet aan. Oké. Zo'n vogel. 4 kilo 700, spanwijdte 2,40 meter ongeveer. Mannetjes zijn hier wat kleiner. 70 jaar geleden ook bijna uitgestorven. Amerikanen schoten op alles wat vliegt en groot is. Hun eigen symbool werd afgeschoten. Ook DDT was een probleem, dus een landbouwgif kwam in het water terecht, kwam in vis terecht en volgde in de zeearend. En hij heeft ervoor gezorgd dat ze bijna waren uitgestorven. Dan heeft hij gezegd, kijk, bijvoorbeeld iemand die de zeearend afschiet, dan beland je in de gevangenis. Dat is niet goed, maar ik weet dat het in stond. Als we een rode zeearend afschiet, beland je in de gevangenis, mensen gaan beschermen dus. DDT mag niet meer bijkomen. En dat heeft ervoor gezorgd dat zij in sommige staten op dit moment met zodanig veel aanwezig zijn dat ze niet genoeg voedsel meer vinden. Mensen wel even overschakelen naar kleine restaurants, hondjes, petjes, vallen wel eens te koop. Hier kon ik herhalen dat ook een kopje bij de kleinere vogels. En ik zou dat kunnen ook vullen. Maar naast het veel land en beetje meer. En die moeten dus niet ze willen ook naar huis gelopen. En ze moeten dus niet zo hard zijn en kijken of ze nog wat
wat doen mensen. Nee, wacht even. Terug. Eerst hier voor de check op. Nee, ja. Als we hier van de wijk komen, dan gaan we even proberen de volgende koptekst te krijgen. Wat gaan wij doen? Oosten. Ja, Oosten. Als kijkers die daar ook krijgt voor die helft, kijk we gaan we het proberen. De tapijt. Want de passend met goed wind. Goed. En de tafel. Dat zal weer terug kunnen zitten. Daar gaan we. Heel goed. Applaus voor de nieuwe algemeen. Kan nog iemand aan de beurt laten? Willen we nog? Ja, nog om. Zo, linkerhand. Ja. Juist, de draaien nog zonder een kleintje verder nog. Zo. Hoezo dan? Nog een keertje bloemen? Ja, zo, eventjes open, dat we er een stukje kip tussen kunnen steken. Iets meer naar achter nog. Zo, prima. Zo blijven staan. Nou, blij dat ze daar durven landen, omdat daar toch het viel zoals het meeste aan heeft. En ja, ik kan zo nog moeilijk niet vliegen, maar deden ze niks. En zo leren ze wel nog iets. Ik dat ik op tijd ben, niet dus. Hè. Ja, het heeft geduld wel. Oké, terug hier naar daar, vriend. Ja? Zonder dat ik je naar daar breng. We zijn op tijd. Kopje erop. Zo. Dus bij je lichaam is het trekken. Dat is wel. Heel goed gedaan. Applausje voor ons in ieder geval op het eerste. Dus. Volgende nummer. Wat mag je op de kast leggen? En dan zijn we ook gekomen aan onze laatste gondel van onze demonstratie. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben, dat u het heeft meegeleefd. Dank jullie wel en wie weet tot de volgende keer.